Het verskerpen tafersjoch op fjouwer verzorgingshuizen van de Friese Wouden is per direct inlutsen. Zo'n begin augustus stien de fjouwerhuizen onder verskerpen tassicht. Nevens de inspectie wie er een soort mis met de hygiëne en het voorkomen van infecties. De directies hebben het werk aan oplossings en dat is dus slaggen. De politie zet grote vraagtekens bij het nijs dat er in de bloemenbuurt in Ljouwert relatief het meest inbrutsen wordt. RTL Nieuws meldde dat juster op basis van cijfers uit misdaad in kaart. In de bloemenbuurt wordt wel een soort inbrutsen, maar de buurt zou er landelijk sjoen net uitspringen. Siebrand van Haarsma Buma stierjoert voor de klasse op het gymnasium Beiersnauwdee. De CDA-leider praatte maar 5e klasses over de invloed van de media. Buma is op campagne omdat op 3 november in 6 Friese gemeenten verkiezingsbinnen. Morgen is in het WTC Expo het CDA-partijcongres. SC Cambuur had in het bekertoernooi een thuiswedstrijd lotten. De tegenstander wordt FC Utrecht, dat Cambuur dit weekend van woen had in de competitie. SC Heerenveen had het in Alkmaar opnemen tegen AZ. De speeldata binnen 17, 18 en 19 december. Joen en vannacht op Nij Rijn, een hudde uit het zuidesten draaiend naar zuidwest. Het wordt 10 graden. Morgen 12 graden, Rijnwetter en een matige ontkräftige zuidwestenwind.